Yes guys, Paul hier en welkom weer bij een gloednieuwe video. Ik heb een hele speciale video voor je. We zijn eigenlijk alweer bijna in november 2023. En dit jaar heb ik ervoor gekozen om mijn personal brand naar voren te brengen. Ik heb dus geprobeerd om op YouTube, waar ik nu wat meer actief op ben, te posten. Instagram, Facebook, TikTok. Eigenlijk volledig mijzelf en mijn gezicht online te zetten. En ik heb daarin binnen een jaar meer dan 100.000 euro mee omgezet. Met 80% winstmarge. Dat heb ik gedaan met mijn eigen coaching business. En ik ga in deze video uitleggen hoe jij dit voor jezelf ook kan toepassen. En waarom personal brand eventueel echt iets voor jou kan zijn. Oké. Hoe ik 100.000 plus verdien in mijn eerste jaar personal branding. Ongeveer een jaar geleden deelde ik mijn gezicht helemaal nog niet online. Ik wilde mijn gezicht eigenlijk niet delen, bewust. Niemand wist wie ik was. En ik wilde dat graag ook zo houden. Ik was heel erg gefocust op mijn dropship business. En on the side deed ik wat coaching. In minder dan 1 jaar tijd heb ik meer dan 100.000 plus verdiend met mijn coaching business. Mijn coaching inkomsten gingen van 1500 euro per maand naar 10.000 plus per maand steady. En nu zitten we eigenlijk alweer daarboven in Q4 om andere mensen te helpen richting 10 tot 100.000 per maand met een eigen dropship business. Dus wil jij leren hoe je je eigen dropship business kan opschalen richting 10 tot 100.000 plus per maand? Stuur me even een berichtje op Instagram of Facebook en dan kunnen we daar even verder praten. Maar het gaat er in ieder geval om wat voor dingen ik heb geprobeerd en hoe ik dat heb gedaan en hoe jij dit voor jezelf kan gaan toepassen. Ga over je angst heen. Het is veel beter om bekend te zijn en gehaat te zijn dan helemaal onbekend te zijn. Ja, ik wilde gewoon mijzelf helemaal niet online zetten en niet dat andere mensen die ik ken over mij gingen praten, et cetera. Ik ging te veel nadenken van, hey, wat gaan andere mensen van mij vinden en dat soort bullshit. En eigenlijk heb ik gewoon die stap genomen en heb ik gewoon het risico genomen om mijzelf wel online te gaan zetten. En ja, haat is niet alleen een gevolg van succes. Dus ik kijk van, hey, hoeveel word ik gehaat op mijn advertenties, op mijn organische content in het algemeen. En ja, hoe meer er daarvan komt eigenlijk, hoe meer ik ook verdien. Dus ja, natuurlijk kijk ik altijd kritisch naar de comments die je krijgt, eventueel. Ja, TikTok niet, maar als iemand kritiek heeft waar je iets mee kan, dan kijk ik daar altijd aan. En eigenlijk wil ik je zeggen dat je geen nieuw account moet starten, geen nieuw Instagram, Facebook, etc. Gebruik gewoon je huidige account. En waarom? Je hebt op dit account heb je al volgers van vrienden, vriendinnen van vroeger, etc. Mensen die je al kennen. Je hebt al een bepaald bereik. Je hebt al een bepaald social proof van volgers. En dan hoef je niet vanaf nul op te bouwen en dan kan je dat algoritme gaan pushen. Nou, iedereen gaat op een dag ook dood, dus waarom zou je deze stap niet nemen? En de pijn van mislukking is beter dan de pijn van spijt. Ik wilde eigenlijk al jaren mezelf online presenteren, alleen ik was nog niet de persoon die dat kan. En ik ben mezelf nog steeds aan het ontwikkelen online om dit soort video's voor jou te maken. En om eigenlijk meer waarde te kunnen leveren dan mijn concurrentie doet. En ik had echt spijt van gehad als ik op mijn sterfbed had gelegen en ik had dit niet gedaan. Ja, dit is echt pas mijn eerste jaar dat ik dit online doe. Dus ik heb echt heel veel leermomenten, et cetera. En volgend jaar ga ik het nog veel groter aanpakken dan nu natuurlijk. Nou, ik zal je even vertellen waar ik ben begonnen. En de key naar geld verdienen online is het vinden van de juiste doelgroep. Wat vind jij belangrijk en welke marketing sta jij voor? Nou, ik ben dus 23 jaar. Wat vind ik belangrijk? Een stukje online reizen. Ik zit momenteel ook in Bali. Wel een beetje typisch dropship coach in dit geval. Maar afgelopen 4 jaar heb ik heel de wereld al rondgereisd. En heb ik meer dan 20 landen kunnen zien. Dus ik vind het heel belangrijk dat je met je onderneming geld kan verdienen. En daarmee het goede leven kan leiden. En dat is ook iets wat ik verkondig online. Plus het harde werken in het begin voordat je kan reizen. En gewoon keihard geld harken op welke manier dan ook. Je wilt dus een relatie opbouwen met je kijkers. En ja, ik ga je precies zeggen hoe jij dit kan doen in 5 stappen. Kies wie je bent, de schrijver en omschrijving van hoe je gezien wilt worden online en ja, wie je ook wilt worden als man. En kies ook wat je values zijn. Schrijf 5 kernwaarden en hoe onderscheid jij je tussen goede dingen en slechte dingen. Waar sta jij voor? Nou, dingen waar ik voor sta, e-commerce, dropshipping, mindset, fitness en persoonlijke ontwikkeling. Dat zijn de 5 kernwaarden waar ik hoop dat iemand denkt bij aan mij als ze mijn naam voorbij komen horen. Denk aan wat vind je nu leuk om te doen en dit wordt je avatar om content te gaan maken. En ga er gewoon over praten. And that's it. Dat is de eerste stap om content te maken en online geld te gaan verdienen. Oké. De gouden tool. Alles begon voor mij een aantal jaar geleden op Facebook. Facebook is een geweldige tool om geld mee te verdienen. Niet alleen voor je dropship business, maar ook voor je personal brand. Heel erg ondergewaardeerd. Ik heb 3 Facebook groepen met meer dan 5000 mensen in totaal hierin. En hierin haal ik
de meeste klanten voor mijzelf uit. Dit doe ik zowel organisch als sinds kort ook met advertenties. Ik zal je mijn hele strategie voor Facebook uitleggen. Ik begon met de Facebookgroep, ik begon in waarde dagelijks te delen over e-com. En ik ging content delen in andere Facebookgroepen over mijn eigen e-commerce resultaten en mijn studentresultaten. Zo bouwde ik eigenlijk mijn Facebookgroep op. En intussen heb ik meer dan 5000 mensen in mijn groep opgebouwd in een aantal jaar tijd. Die interesse hebben in mijn product. Dat is een hele belangrijke. Oké, ik ga je mijn gehele content schema delen. Wat ik momenteel de dag doe, wat ik het afgelopen jaar heb gedaan om klanten te genereren. Ik ga je niet vertellen hoe je 10k plus volgers kan krijgen op Instagram, want dat heb ik niet, op YouTube ook niet. Op Facebook heb ik geen 5000 vrienden. Maar ik ga je wel uitleggen wat ik tot nu toe doe en hoe jij dit eventueel voor jezelf kan toepassen. Ik doe 1 short per dag en dat doe ik op YouTube, Facebook en Instagram. Ik doe 1 story per dag op Instagram en Facebook. Ik upload minimaal 1 YouTube video per week en 1 Spotify podcast per week. In het begin deed ik ook 2 livestreams per week om er wat over te zeggen over wat ik doe en wat ik voor andere mensen kan betekenen. Ik haal hier persoonlijk heel weinig voldoening uit en ik heb het wel geprobeerd een tijdje, maar het is niet iets wat momenteel bij mij past. Misschien in een later stadium, maar voor nu focus ik me echt op de YouTube content, Spotify, Facebook, Instagram. En misschien dat ik ook LinkedIn nu erbij ga pakken. Ik hoorde van een interessante gast die daar nu mee bezig is, dat hij daar veel uithaalt. En misschien is daar voor mijn doelgroep ook wat op te behalen. Dus ik ga daar ook wat consistent op posten. Je wilt jezelf laten zien aan andere mensen. Dus laat jezelf elke 24 uur zien. Je hoeft niet de hele tijd te praten, want dat is niet iets waar ik achter sta de hele tijd met mijn gezicht op die camera te staan. Maar ik laat gewoon mijn lifestyle zien in de vorm van foto's, resultaten, etc. En zo bouw ik langzaam eigenlijk mijn bereik. En je journey is wat je aan het laten zien bent. Dus ik ben nu bijvoorbeeld in Bali, dus ik laat meer zien wat ik in Bali aan het doen ben. Van skeer naar rijk, van dik naar fit, van 0 naar 100k. Mensen komen per verhalen die je ze vertelt. En mijn verhaal is eigenlijk van, hey, hoe kan je je dropship business opschalen naar 10k plus per maand en hoe kan je de wereld rondreizen? Nou, dit is mijn eerste keer hier in Bali en ik vind het tot nu toe echt top. En waarschijnlijk ga ik hier volgend jaar een half jaar wonen misschien wel. En dan ga ik je precies uitleggen hoe jij als jongeman Nederland kan verlaten, hoe je je life kan upzetten op Bali en hoe je je business kan runnen vanaf de andere kant van de wereld met een laptop en een internetverbinding. Top, dat was eigenlijk mijn volledige schema. En ja, mocht je meer willen weten over hoe jij dus jouw business kan opschalen met je personal brand, dan kunnen we hier altijd over praten. Ik heb hier momenteel geen traject voor lopen, maar ik vind het altijd leuk en interessant om andere mensen te helpen. Volg me op Instagram, Paul van Sprundel, Facebook, Paul van Sprundel. Drop een like en abonneer op deze video. Het zou mij enorm veel helpen om dit soort video's voor jou door te blijven maken. En dan zie ik je weer terug in de volgende video. Ciao, ciao.